Elvira Zwit, je bent stadsdeelvoorzitter van Amsterdam Zuidoost. U komt nu hier zo staan, sta je hier. We hadden afgelopen zondag een stille tocht. En toen heeft hij uitgebreid zijn excuses aan mij aangeboden. Een man die bezig was met zijn eigen rouwproces. Zijn vriend was per slot van rekening ook pas overleden. Die was doodgeschoten? Die was doodgeschoten. Ik ben overigens ook bewoner van dit mooie gebied. Gezellig in de wijk, omdat wij het hebben over tevreden bewoners over het algemeen. Bewoners die blij zijn om te wonen in Amsterdam Zuidoost. Dus het is voor mij een waar genoeg om in de wijk te lopen. Maar bagatelliseer nou niet 22 schietincidenten en 3 doden. Daar gaan we het wel over hebben. Ja, en daar komt die woede uit voort. Ik heb laatst een vriend verloren bij de laatste schietpartij. Toen kwam het geweld wel erg dichterbij. De mensen in de politiek doen denk ik ook wel hun best, maar het lukt hun gewoon niet. Ook zij gaan uit wat ze in de media zien. Het feit dat deze jongeren aangeven dat er kennelijk te weinig contact is, ja, dat grijpt mij aan. En daarnaast vind ik het ook heel belangrijk dat er ook zichtbaar meer toezicht is op straat. Afspraak is om dat vooral met de politie te doen, aan de politieagenten beter inzetten. Maar wat doen die agenten dan nu, dat u ze beter kunt gaan inzetten, waardoor ze meer zichtbaar worden? Nou goed, ik heb de indruk dat de agenten wel degelijk zichtbaar zijn. Maar u zei, ik wil meer zichtbaarheid van agenten. Ja, maar ze zijn en er komen zichtbaar, geen agenten bij. Maar tegelijkertijd denk ik ook dat de recherchewerk wel op zijn plaats is. Ik wil uiteindelijk wel dat er meer wapens worden gevonden. Wat wij graag willen, is dat jongeren juist in deze tijd langer op school blijven. Ik geloof in de handhaving van de leerplicht, want dat is wat je uiteindelijk wil. Jongens, is wanneer die Afrikanen binnenkomen met die kilo's, ja, staan wij te wachten om die kilo's af te pakken. Dat het laatste waar ze aan denken is aan de slag gaan. Ja, en het eerste waar ze aan denken is met een wapen drugs afpakken van andere kinderen. Omdat deze jongeren, voordat ze gefilmd werden, denk een jaar of 5 daarvoor, kan ik bij jongeren natuurlijk niet inschatten, op een gegeven moment die school hebben verlaten. Die jongeren die dreigen van school te vallen, apart worden ingeschakeld. Daar worden extra onderwijzers voor gezet, waar extra geld voor wordt gereserveerd. Dat is dus niet allemaal morgen opgelost, Frits, want je gaat nou zuchten. Ik ga echt zuchten van dit soort Waarom? verhalen. Omdat ik hoor die verhalen al tientallen jaren. U bent het gezag over deze jongeren kwijt. Ik vind het Erken dat wel nou eens een. Ik vind het een raar beeld. Als je uiteindelijk... Hoezo is het een raar beeld? Zeggen ze zelf. De Rijksrecherche doet onderzoek naar Maxime V., Wouter B. en André R. Ze worden verdacht van lekken uit de ministerraad. Frits, zeg het maar. JPB. Pardon? JPB. JPB, Jan-Peter Balkenende? Hij heeft zelf gelekt. Oh, gelekt? Nou, nee. Ja, we dachten onthulling. Ik vond hem erg leuk in de alliteratie, maar ik ben benieuwd of de premier wel echt wil weten wat vandaan komt. Kijk. Je bedoelt dat het uit zijn eigen club komt? Ja, hij weet het niet. En andere mensen weten het wel. Ja, maar, jij weet het namelijk. Ja, maar ik zeg niks over. Onze 40 bondgenoten, inclusief Afghanistan en de Verenigde Naties, hopen dat Nederland een militaire en diplomatieke bijdrage zal blijven leveren. En bij voorkeur in Oeruzgan. Waren het niet dat uiteindelijk de Kamermeerderheid besluit over of hij daar ook mee door mag gaan? Of althans dat ook in praktijk mag brengen door onze troepen daar langer te laten. En dat mag dus niet van ons. Maar goed, er is ook een zekere mate van onduidelijkheid als verschillende ministers verschillende meningen geven over hetzelfde onderwerp. Ja, dan moet je dus constateren dat er geen regie is vanuit Balkenende of welk hoog gezagslid binnen het kabinet ook, om de troepen bij elkaar te houden, in dit geval de coalitie. Ja. Het wringt gewoon onder het kabinet. In het kabinet. Je merkt ook gewoon in de coalitie dat de premier, Balkenende, hier toch niet, we hadden het net over gezag, het gezag heeft om iedereen diezelfde route te laten lopen. Maxime Verhagen loopt er tussendoor. Die zetten gewoon de discussie op de wagen in de Verenigde Staten door even te zeggen van, nou ja, misschien toch ook wel in de Oeruzkan. Ik weet zeker dat Jan-Peter Balkenende er ongelooflijk van gebaald moet hebben. Dat je dat zo doet, je zegt zelf over een missie met mensen, mensenlevens. Ja, dat geeft wel er geeft een ontluisterend beeld van dit kabinet. Connie Braam, we gaan praten over je boek, De Handelsreiziger. Ik kwam er dus op een gegeven moment achter dat Nederland deze grote cocaïnefabriek had gehad. En ik ben natuurlijk gaan zoeken van, ja, waar stond die fabriek? Waar voerde mij dus deze speurtocht naartoe? Naar het hoofdkwartier, als je het zo kan zeggen, van de Hells Angels in Amsterdam. Er werd een struik gejat uit Bolivia. In de jaren daarna hebben ze dus de hele export van Bolivia kapot gemaakt. En op Java geplant. En wat bleek nou, die Javaanse aarde was fantastisch. Voor de coca-struik. En ik door eenvoudige rekenwerk erachter kwam dat tijdens die Eerste Wereldoorlog de productie enorm omhoog ging. Dus naar de soldaten toe? Ja.
Maar dus wat konden die soldaten ermee? Je hebt geen honger meer, je hebt geen slaap meer. Dus een enorme zelfoverschatting die je krijgt. Je bent enorm beïnvloedbaar, dus je kunt makkelijk opgehitst worden tegen een vijand. Kortom, de ideale vechtmachine werd gecreëerd. Bij Harrods in Londen kon je zo'n flesje kopen en er werden advertenties geplaatst in de kranten dat nou een ideaal geschenk was voor je broer of je vader of je oom in de loopgraaf. En dat was dus Nederlandse cocaïne. In de tijd dat Nederland eigenlijk neutraal was in die Eerste Wereldoorlog, hebben wij er dus voor gezorgd dat die soldaten allemaal tegen elkaar aan het vechten waren met onze cocaïne in hun lijf. Na de oorlog, dat was een belangrijk bewijs voor mij ook, er een enorm groot probleem was met aan cocaïne verslaafde soldaten. En dat was in Engeland, de Times schrijft erover, hoe dus daar honderden aan cocaïne verslaafde soldaten door de straten schuimden en apothekers gingen overvallen.